Ja, Janno, dat ben ik. Ik woon in Friesland. Ja, al een hele tijd. Ik maak muziek. Je la connais, appelle, elle m'appelle. C'est mauvais pour la santé comme tu. Y a pas que le diable qui s'habille en Prada. Lune noire, poker face comme Gaga. Mijn muziek kent veel talen, voornamelijk Frans. Ik heb recentelijk een single uitgebracht met Puri. Puri. Die heb ik dus gebruikt voor een talentshow. Ik werd dus benaderd een tijdje terug door Phoenix, iemand van Phoenix. Ja, die vroeg mij of ik ergens aan mee wilde doen. En ik had zoiets van, nee man, dat is niet mijn ding. En toen telefonisch, ja, toen heeft ze me toch wel op een of andere manier kunnen overtuigen meteen al. Van, ja, we vinden jou een sterke kandidaat, zei ze. Ja, dat was voor mij natuurlijk een veertje erbij. Dus waardoor ik zoiets had van, ja oké, is goed, laten we het doen, waarom niet? Want we hadden al andere plannen voor deze zomer. En ik heb dus overleg met het management en ze vonden het allemaal goed. Maar als ik begin te zingen of te rappen of weet ik veel wat, komen allerlei emoties naar voren. En die worden dan ook zo geuit. Kan explosief zijn, kan sympathie uitstralen, kan emotioneel zijn. En ik denk dat het is een kunst om dat zo te kunnen doen. Als jij aan het rappen bent, ja, ik ken niemand die rapt met zijn handen op zijn hoofd. Bij wijze van, je rapt, je doet de bewegingen bij, dus je trekt de aandacht. En ja, kortom, het heet performen. Als je dat kunt, ja, dan kun je de mensen hun aandacht bewaren. De Wismar Phoenix Talent Award, ja, daar ik echt met erop dutsen. Vertel eens hoe dat gier vanaf dat eerste optreden. Wat jij er stal hebt, wat voor berichten kreeg zo binnen. Ja, en dat is natuurlijk gelijk de topfavoriet. Ja, het was gekkenhuis. Ik deed Ferrari. Ik ging er naartoe met een van de topproducers op de beat, Puri. Dat is, ja, die is wereldwijd, die is al bezig. En die komt uit Snit? Die komt uit Sneek inderdaad. Maar als ik daar sta, heb ik gewoon een instrument. En ik ben gewoon een man. Een jongen, weet ik veel hoe je het wil zien. En alles wat ik moet ervoor zorgen dat dat herkend wordt. Dit is de beat van een van de beste producers. En ik moet herkend worden als een van de beste artiesten. En juist omdat ik met die mentaliteit erheen ging, niet van ja, ik ga even mooi doen voor de camera, even stoer doen, even leuk doen. En ja, dat steekt je niet aan. En ik denk dat de mensen dat ook wel herkend hebben. Ik vertel gewoon een verhaal. En ik uit mijn emoties zoals ik dat verhaal beleef. Op dat moment herbeleef ik dat verhaal. En dat heeft ervoor gezorgd dat heel veel mensen... je moet nagaan, nee, ik zing in het Frans. Ik had ook de hele dag over een broodje pindakaas kunnen hebben. Maar de manier waarop ik het overdraag, dat is een manier waarvan mensen denken van wow, ik ben benieuwd naar wat hij zegt. En dan gaan mensen mij heel veel privéberichten sturen, kun je me een vertaling toesturen. Dat doe ik even niet, want ik vind gewoon dat iedereen zijn best moet doen om even Frans te leren of zo, weet je wel. Maar de komst uit Ljouwert, de band is in Ljouwert. Ja. Maar goed, oeren hier ken dat niet meer toch? Dan mag wel in Amsterdam of Rotterdam of in Parijs zijn. Ja, waarom wil iedereen altijd naar de Randstad? Dat vraag ik me af. Ik kom er, je doet je dingen daar, je hebt afspraken met mensen, je zit met mensen. Maar zodra ik over de afsluitdijk ben, ik ben ook wel in het buitenland vaak, in Frankrijk, Zwitserland. Ja, en als ik over de afsluitdijk rijd, dan weet je waar je bent. En dat is gewoon iets wat voorlopig niet gaat veranderen. Nee. Dus het is wel echt in Thuis-Friesland? Zeker, tuurlijk. Ik heb hier rondgehangen, ik heb hier geknikkerd, ik heb hier gevoetbald. Je eerste vechtpartij, eerste meisje ontmoet, dat soort dingen. Dat zijn allemaal dingen die in je levensfases... Ik heb ook wel een achtergrond in Frankrijk, maar omdat ik nu steeds ouder word, wordt het toch meer Friesland dan ergens anders. Ik kan naar Parijs toe gaan en in een buurt waar mensen mij nog steeds kennen als degene wie ik ben.
Dat is het probleem niet. En dat heb ik ook in Zwitserland. Maar ja, het is toch anders, weet je. Het is, ja, dat is toch anders, man. Ja. Ik zie mezelf niet, of het moet echt noodgedwongen zijn of zo, maar ik heb niet zoiets van, oh, ik moet naar Rotterdam of Amsterdam. Nee. Ik ben wel heel veel in Rotterdam geweest vroeger, maar ja, geweest. Ja. En ja, de wens tussen Friesland, daar was ik net waai. Nee, voorlopig niet. En wat wel grappig is, een heel soort mensen die dit nou joggen, die denken, ja, mooi, een nieuwe rapper, doet het goed uit Friesland. Ja. Maar ik heb geen idee wie het is. Maar Nee. ze kennen die misschien wel. Ik denk het wel. Ik denk dat heel veel mensen zullen denken, oh, dat is hem. Jij weet waar ik het over heb. Ja, vertel. Ik heb iets te melden. Ik zet mijn broertje in Antwerpen af en hij begint ineens Fries te lullen. Nou jong, godverdomme, ik maak toch naar huis staan of net jong? What the? Ik heb ergens in 2014 was ik dus inderdaad in Parijs. En vanuit Parijs rijd ik dus langs België. Ik had mijn broertje bij me. Die zou ik afzetten in Antwerpen, want hij studeerde dat toen. Dus ik zet hem af. En ik wil dus een snap maken van, yo, naar mijn familie toe. Van ja, ik heb het pakketje afgeleverd, zoiets, weet je wel. Dus ik pak mijn telefoon. En terwijl ik mijn telefoon pak, begint hij in het Fries te lullen. En omdat het was gewoon gek. Ik was in een heel andere omgeving. En dan hoor je dat. Dus ik dacht, ik zeg niks. Ik ga hem gewoon filmen. En ik zeg het. En hij ging door als een grap, zeg maar. En hij zei dus wat hij zei. En dat heb ik opgenomen. En hij is dus gewoon weggelopen en ik ben gewoon ook weggereden. En later stuurde ik hem dat filmpje en hij moest lachen. En ik dacht, ja, ik zet hem gewoon op mijn Facebook, weet je wel. Van, ja, dit. Ja, 140 mensen hebben gereageerd, geliked, gelachen, weet ik veel wat. Maar een paar weken later, ik denk een week of 3 later, toen kreeg ik ineens een telefoontje. Ja, zeg dat ik je ken. Dat was het eerste wat ik hoorde. Ik zei, wat? Maar ik kon diegene wel. Ik heb zoiets van, wat gek, waarom zegt hij dit? Ja, mijn collega's geloven niet dat ik jou ken. Ik zei, hoe bedoel je dat? Ja, zeg gewoon dat ik jou ken. Want ik ben aan het werk, ik heb niet zoveel tijd, blablabla, weet je wel. Dus ik had zoiets van, ik snap niet waar het over... Hij zei, dat filmpje van jou, dat gaat viraal. Ik had geen idee waar hij het over had. Er zijn wel heel veel mensen die mij benaderd hebben, heel veel serieuze mensen. En ik kan zeggen, de toekomst belooft wat. Ja. En is het dan nationaal of internationaal? Want je wordt ook al vergeleken met Maître Gim Ja, klopt. uit Frankrijk. Ja, zou dat nog komen? Internationaal, daar kun je wel op rekenen.